Welkom bij de Edda in het Wild. Mijn naam is Willem Skooster en ik neem je in 8 video's mee naar de wonderenwereld van de Noordse mythologie. Zat die onder andere beschreven zit in de oude of poëtische Edda. In alle afleveringen lees ik een peestrofen voor uit een gedicht of uit een p-gedichten en beziek je daar tekst en uitleg, context en scoring bij te gaan. In deze video, en even mij de 5e, zullen we het haar over Njord. En ik zal hem eerst strofen jaren laten die over Njord gaan. Het eerste komt uit de woorden van Grimnir en dat gaat zo. Noatun, een seel, is de alfde. Dat Njord maken een seel voor hemzelf. De heersker van mensen die het kweden ze net ken. Bestuurt die heeg timmere tempel. Noatun. Daar komen we straks op weer om. Uit de woorden van Vafthrûdnir. Odin zei, zij mij het ziende, om sto het goede lot Vafthrûdnir wist. Wat Njord bij kwam, maait er naar de azenzwanen teeg. Hij heerst ook goons tempels en heiligdommen ek, en is net grutbracht bij de azen. Vafthrûdnir zei, in Waneheim skoepen de wieze machten hem, en joegen hem als gezel der onder goden. Bij het neetlot van de vrouw komt hij weerom thuis bij de wieze waan. Zat je meer kennen gaat het daar en op meer plakken in de Edda over Njord. Een god van de waan, die als gezelder na de eerste oorlog, die tussen de azen en de waan, naar de azen stuurd werd. En daar was er naar Thor en Balder de belangrijkste verschijning. Njord is een god van de zeeveer. Hoe wil je hem dat heel rom nemen mat, want alles is fluide in de Edda. En dit is eigenlijk een stempel om goden te herkennen. Maar we houden het bij de zeeveer. Hij kan stormendel bij je, hij kan vuurdel bij je. Dan kist hem onroepen voor een veilige reis en voor de visvangst, biggeliks. Njord wennet dus in Noatun, Skipshaven. De 11e dimensie, sfeer of raad van de kosmos. Skippen en boten binnen oude Scandinavische symbolen voor het vaartuig van het leven. Dat zielt over de oceaan van het bestaan en de mensen uiteindelijk naar zijn bestemming brengt, de deur. Nou is het zo dat in de woorden van Grimnir praat wordt over de 12 vrouwen, de 12 sferen of dimensies van de kosmos. In 9 daarvan heerst het hel. De gordijnen van de deur. Daar heerst het dus de deur. Njord wendt het in de 11e, in Skipshaven. De 11e sfeer, de 11e vraat van de kosmos. Het plak dat hij de skippen ontvangt. En dat is dus een plak dat de deur net heerst. Skipshaven, of Noatun, is met andere woorden een plak van onsterfelijkheid, onsterfelijkens. En het ontsnappen onder de cirkelgang van werbetten en reïncarnatie. Bij Njord is die een lange reis, dienen en best in een veilige haven.